En alles hier in de gemeente Terneuzen, het college focust gigantisch op de LHBTI+ groep. Het regenboogzebrapad in de Nassaustraat in Axel blijft gewoon liggen. Een motie van de SGP en PVV om het gekleurde pad te laten verwijderen stuitte donderdagavond tijdens de gemeenteraad op heel wat weerstand. Dert Vlaander van SGP Terneuzen betreurt dit. Wat stoort u zo aan het regenboogpad? Nou, vooral dat het gelijkheidsbeginsel in het geding is. Kijk, we hebben te maken met discriminatie. Er zijn verschillende doelgroepen gedefinieerd. Je hebt het over religie, etniciteit en LHBTIQ+ groep. En alles hier in de gemeente Terneuzen, het college focust gigantisch op de LHBTIQ+ groep. En dat vinden we heel eenzijdig en vinden we ook ten opzichte van de andere doelgroepen onrechtvaardig. Die worden absoluut niet gezien, die krijgen geen aandacht. En er werd er zojuist ook gezegd van de regenboogvlag geldt voor iedereen, maar het is een heel expliciet symbool juist voor die LHBTIQ+ groep. De regenboog staat ook voor een bijbels iets. Ja, klopt. Het is een verbond dat God gegeven heeft aan Noach, dat de aarde niet meer helemaal onder water zou komen te staan, dat er geen zondvloed meer zou zijn. Dus iedere keer zien we die andere lucht als een teken van God, wat hij ons gegeven heeft. En dat is een verbond dat hij met de mensheid gesloten heeft. Maar is het dan niet heel mooi dat er een regenboogpad ligt, dat als u daar loopt, dat u aan dat verbond herinnerd wordt? Ja, maar niet op deze manier en niet met deze associatie. Dat is wel denk ik wel duidelijk. Hè? Als je dat eraan koppelt, dan krijg je een heel wrang gevoel in ieder geval. Christenen die vinden dat absoluut niet fijn dat dit gebeurt. Er was nogal wat commotie ontstaan in de commissievergadering voorafgaand aan deze vergadering. Hè? Peter van Valderen van het PVV was erg geschrokken. Was u ook geschrokken? Ja, klopt. Ik had onder andere het LHBTIQ+-doctrine genoemd. Ja. En wat ik toen net ook al vertelde, naar aanleiding van wat gesprekken, is dat wat bijgesteld. Dus uiteindelijk is de motie wat verzacht. Maar uiteindelijk het principe staat voor mij wel boven water. Dus daar sta ik nog steeds wel achter. De scherpe kantjes waren van de motie afgehaald, maar toch kreeg u de gemeenteraad niet mee. Nee, klopt. Je ziet dat vroeger was Nederland een gekerstend land met veel christenen. En je ziet dat het langzaam afneemt. En het is fijn dat we dit nog in kunnen brengen, maar je merkt wel dat je geen voet meer aan de grond krijgt. Dat is heel triest.